Vandaag in het RTV-nieuws. Sneeuwval zorgt voor instorten dak. Burgemeester Wiene leest voor aan kinderen. Eerste paal Westerhagen in Rijnsburg geslagen. Dit en meer in het RTV-nieuws van maandag 28 januari. Op maandag 28 januari om 7 uur 's avonds heeft koningin Beatrix aangekondigd haar ambt als koningin der Nederlanden neer te leggen. In 1980 nam zij de functie over van haar moeder, koningin Juliana. Koningin Beatrix wordt deze week 75 jaar. Het lijkt me een goed moment om deze stap, die ik al enige jaren overweeg, nu daadwerkelijk te nemen. Ik heb het altijd als een uitzonderlijk voorrecht beschouwd, een groot deel van mijn leven in dienst van ons land te kunnen stellen en, overeenkomstig mijn opdracht, invulling te mogen geven aan het koningschap. Daarbij was prins Klaus mij vele jaren tot grote steun. Ik treed dan ook niet terug omdat het ambt mij te zwaar zou vallen, maar vanuit de overtuiging dat de verantwoordelijkheid voor ons land nu in handen van een nieuwe generatie moet liggen. Het is met het grootste vertrouwen dat ik op 30 april van dit jaar het koningschap zal overdragen aan mijn zoon, de Prins van Oranje. Ik ben u diep dankbaar voor het vertrouwen dat u mij heeft gegeven in de vele mooie jaren waarin ik uw koningin mocht zijn. De sloop van het voormalige hotel Riche aan de boulevard in Katwijk gaat veel meer kosten dan verwacht. De gemeente ging in eerste instantie uit van 100.000 euro en had dit bedrag ook begroot. Inmiddels beraamt men de verwachte kosten op het dubbele, 200.000 euro. Twee weken geleden werd er begonnen met de sloop van het veelbesproken pand aan de boulevard. Die sloop blijkt echter keer op keer tegenvallers te kennen. Zo kwam men tijdens de sloop onverwacht asbest tegen in een aantal badkamervloeren. Ook de kosten voor bouwkundige voorzieningen aan het trappenhuis van het pand ernaast waren niet in de begroting meegenomen. Die voorzieningen zijn nodig om de appartementen, geen eigendom van de gemeente, in stand te houden. Verder is de voormalige kelder gevuld met zand en ook bestraat en zijn er preventief trillingmeters geplaatst om de sloopwerkzaamheden goed te kunnen volgen en zo nodig in te grijpen. De politie is vanaf heden tijdelijk te vinden in het gemeentehuis. Ze zijn verhuisd voor een periode van 10 tot 11 maanden, omdat het politiebureau gerenoveerd wordt. De mensen op deze beelden staan dus voor een gesloten deur. Voor zaken kunnen zij en kunt ook u terecht bij het gemeentehuis aan de Koningin Julianalaan. Via een aparte ingang naast de hoofdingang kunt u bij de politie terecht van maandag tot en met vrijdag. De witte sneeuwdeken die over onze gemeente lag is vrijwel weg na de dooi van afgelopen weekend. De hoeveelheid water zorgde voor een bedrijf in Rijnsburg voor veel overlast. Zondag is een groot deel van het dak ingestort. Het gaat om het bedrijf Sirafor, wat op het Flora-terrein gevestigd is. Een deel van ongeveer 300 vierkante meter is ingezakt. Waarschijnlijk is smeltwater en de bijkomende regen de oorzaak. Doordat het dak instortte is de sprinklerinstallatie ook afgegaan. Hierdoor kwam nog meer water in het bedrijf te staan. Een omwonende hoorde een onheilspellend geluid en ging naar buiten. En toen keken we naar de overkant van het water en toen zagen we zo de muur een beetje heen en weer gaan. En toen gewoon de hele boel als een kaartenhuis in elkaar stortte. Het was een hele rare ervaring als je dat zo voor je neus ziet gebeuren. Gelukkig, mijn man heeft gelijk 112 gebeld, want je dacht, ja, misschien zijn er wel mensen binnen, maar verder hebben wij daar ook niks meer van gehoord. Dus we hopen dat het hierbij blijft. De brandweer meldt dat er geen gewonden zijn gevallen. De schade aan het pand is aanzienlijk. Er is ongeveer 300 vierkante meter van het dak ingestort. En dat is een gedeelte van het totale pand. Dus wij hebben vanuit de lucht het pand bekeken. En daar is inderdaad ook zichtbaar dat een gedeelte van het dak is ingestort. En daarbij zijn ook koelcellen geraakt doordat de constructie in elkaar is gestort. Aan de achterkant van het pand, daar is een gedeelte van de wand ook in elkaar gestort. Inderdaad, een gedeelte van het pand is momenteel onveilig, vandaar dat ook technisch onderzoek plaatsvindt. Sirafor heeft maandag laten weten dat de schade is verzekerd.
Onlangs zijn de werkzaamheden voor de nieuwbouw van eengezinswoningen en appartementen in het plan Westerhagen in Rijnsburg gestart. Afgelopen zaterdag, 26 januari, gaven wethouder Daan Binnendijk en Dunavie-directeur Alfred Busser eindelijk het startschot voor het nieuwbouwproject Westerhagen in Rijnsburg. Waarom heeft het zo lang geduurd voordat hier gebouwd kon worden? Ja, dat heeft met verschillende factoren te maken. De belangrijkste factor is eigenlijk de markt. Waar voorheen alle huizen als zoete broodjes over de toonbank gingen, kost het tegenwoordig gewoon veel meer moeite om huizen te verkopen. Niet zozeer de goedkopere, maar met name de duurdere woningen, dat kost gewoon meer tijd om dat te verkopen. Toch zijn de woningen hier aardig snel verkocht. Ze zitten nu al aan de 70%. Met betrekking tot, laten we zeggen, de grondgebonden woningen. Dat zijn ook goedkopere woningen geweest met allerlei subsidies en dergelijke. Die zijn heel erg snel gegaan. Maar met betrekking tot de appartementen en zeker ook de wat duurdere appartementen, daar moest hard aan getrokken worden. En vallen die woningen, die huurwoningen die er dan straks waarschijnlijk bij gaan komen, onder die maximale aantal huurwoningen van 300 per jaar? Die vallen daar onder. En ik ben dus heel blij dat we vandaag voor een project staan waar woningen neergezet worden in de koopsector die betaalbaar zijn. En dat er ook huurwoningen hier geplaatst worden. Hier vandaag gaan we een eerste paal slaan voor een gedeelte woningen die betaalbaar zijn en waar heel veel behoefte aan is. We bouwen hier 52 eengezinswoningen en 62 appartementen. En we zien bij de eengezinswoningen dat het met name jonge gezinnen, jaren of 30. En bij de appartementen zien we behalve jongeren dat ook senioren daar een woning hebben gekocht. En dan gaat er natuurlijk gebouwd worden, maar is het ook de bedoeling dat er straks huurappartementen of huurwoningen gebouwd gaan worden? We willen in maart de keuze gaan maken of we de 26 huurwoningen gaan bouwen. Dat zijn twee appartementencomplexen. En dan gaan we die keuze maken. Vandaag is eigenlijk de startbouw van de 52 en de 62 woningen. Nou, dus een deel van de woningen is verkocht met de koopgarantregeling. Kunt u daar wat over vertellen? Ja, koopgarant betekent bij ons dat mensen 12,5% korting krijgen. En dat betekent dat je ook minder hypotheek hoeft af te sluiten. Betekent wel dat de woning op het moment dat je hem verkoopt aan ons wordt terugverkocht. En dan wordt de korting alsnog verrekend. Vandaag dus de eerste paal symbolisch de grond in. Wanneer zit de laatste steen in de muur? Dat hangt er vanaf. De bouwtijd van de eengezinswoningen is sneller dan van de appartementen. Maar in 2014 zullen in ieder geval de eerste woningen hier klaar zijn. En wat maakt dit project nou zo bijzonder? Ik denk dat het om drie dingen gaat. Het gaat om de locatie. Dus binnen bestaande omgeving met scholen en voorzieningen in de buurt een woning kunnen kopen. Dat is heel erg mooi. En we hebben samen met de architect en de aannemer een goed product geboden. En de prijsstelling, het feit dat woningen ook in koopgarant gekocht kunnen worden, is voor veel mensen per saldo toch een heel aantrekkelijk punt om te zeggen, oké, dan ga ik ook die woning kopen. Zijn er nog woningen te koop? We hebben nu 70% van onze woningen is verkocht. Dus voor 30% kunnen kopers zich nog bij ons melden. Drie. Burgemeester Wiene trapte vorige week af met de Nationale Voorleesdagen. Hij deed dit door voor te lezen aan een groep kinderen bij de Katwijkse bibliotheek. Het is nog 100 nachtjes slapen tot Doris jarig is. Doris kan tellen tot 10, niet tot 100. En zo lang duurt het dus nog. Maar zo lang kan Doris niet wachten. Ze wil een feest. Niet morgen, niet over 100 nachtjes, nu.
Voor burgemeester Wiene is voorlezen gesneden koek. Ik doe het wel vaker, ook op scholen wordt dat gevraagd. Maar vroeger vond ik het ook heel erg leuk om mijn kinderen voor te lezen. Voorlezen is echt heel leuk. Kinderen zijn heel geboeid over het algemeen. En ze hebben tegenwoordig zulke prachtige voorleesboeken, dus dat is leuk. U heeft de aandacht getrokken van de kinderen vanmorgen? Ik denk het, ze deden echt goed mee. Ze luisterden en ze kijken naar de tekeningen. Het is natuurlijk tegenwoordig echt heel erg helemaal op voorlezen gericht, die boeken. Dus dat is erg leuk. Heel erg belangrijk. Voorlezen is vanaf hele jonge leeftijd belangrijk. En daarom één keer per jaar de Nationale Voorleesdagen. Altijd in januari. En daar besteden wij als bibliotheek natuurlijk veel aandacht aan. Wat doen jullie onder andere? Vandaag zijn we begonnen met het voorleesontbijt door burgemeester Wiene. Iedereen gaat mee naar binnen. En dan vallen alle monden open van verbazing. Wat een mooie slinger. Kijk, Doris wou een feest en ze heeft zelf een slinger gemaakt. Zie je dat? Al die driehoeken. Mama komt de kamer in. Ze schrikt. Nou, ik denk dat het gewoon positief is om al heel vroeg te beginnen met kinderen te laten merken hoe leuk het is om te lezen. En je merkt ook aan de reacties dat kinderen dan vertellen. Ik heb thuis ook boeken. Dus er wordt thuis ook met de kinderen gelezen. En ik denk dat dat belangrijk is voor later. Tot zover het nieuws van deze week. Komende zaterdagochtend kunt u bij de radio weer luisteren naar ons interview- en discussieprogramma Nieuws Magazine vanaf 10 uur. Wij melden ons weer aanstaande maandag om 8:30 met ongetwijfeld oranje verenigingen koortsachtig gebogen over hun draaiboeken. Nieuws natuurlijk ook verder en dan aansluitend volgende week dus ook weer sport. Graag tot dan!